Milwaukee, laten we zien. Senador feliz meinta. Welkom, bom ministro conosco aqui de entrevista com. Danke que bota signos, danke que nos pode de boca, se o telefone, se bota de auto, corda, põe o telefone cabeça para escutar, modo bota concentrar de bacaia. Nós está com prazer vez mais. Se acabou outro programa, a ver domingo, você já domingo dia do sol, nós tinha programa do Boston de Nacht, então nós vamos conversar com outro holandês europeu que conhecemos dos islas mais bom mesmo, conhecemos política, conhecemos sistema de manejar, conhecemos nos deporte bom, dus maar evitar ton Hofstede para nós conversar com ele, então por certo não diz não, que tá hopi de Facebook, hopi crítico, hopi de marca não que tá pondo todo dia de Facebook, de postam, de nós como unidade de corsantiano, por certo ton dominar também e nós dos lenga papiamento. Primeiro que nós começar, me quer recordar o like e também share, importante, share o programa, esse aqui também nós pedimos share, la gami agradecer também net o programa de Jera, o programa de Cruz de Meditação, agora bom se botar um eno, botar bem serviço, vale a pena para em Cruz de Meditação, me quer pedir o registrar, e sistema digital, me botar registrar mais fácil mesmo, Cruz de Meditação, aqui nos página de Facebook, di nos Instagram botar aí vídeo de curso meditor, então botar vídeo de como botar assim, registrar uma pessoa que botar aqui de com meditação de meditor aí na corso. Então me que bisa botar também com ave noite no bord 3 horas de corso. Dr. Anos Cadil Monte, lo tem outro Wisdom Academy, International Wisdom Academy, caminha com nós também, lo transmitir isso aqui mais claro, ele vai para ver diferente faceta da relação do reino, ele conta base da história de como entre o reino que começar e cambio no primeiro lugar no reino, e mandatário que cria cambio no reino e o período mais claro que não estava na mando, que mendi o que programa que nós criado, passou a sumamente interessante. Agora aqui, a gama de nabo está aqui para nós começar. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais da comunico. Llama no centro de cliente na telefone 0800-035 de jaluna para viernes for de setor de mente até com setor de noite para turno serviço não off para transita. Se você quer cita para já sabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós vai mais fácil. Sim, a Colectra sustento de cliente horta clapa servibo na momento que você comini abo. Danke na Colectra para desses nango da que de entrevista. So nango la gamia yama welkom na Ton kuta nos invitado die AWE. Ton, goedemiddag hier in Nederland. Welkom bij ons op interview. Goedemiddag, ook jij. Bedankt voor de invitatie. Mijn vrouw schrok er een beetje van, maar ik mag op eigen titel praten. Ja, dat is mooi om te horen. Ja. Nou, even ter introductie. Ik denk dat jij Curaçao of de eilanden best wel goed kennen, hè? Ja, ik ben in 1978 uitgezonden door Shell naar Shell Curaçao. En nou, daar is het eigenlijk begonnen. Ik had al wat toen nog heette Antilliaanse vrienden. Vooral van Aruba. En in de honkbalwereld heb ik die leren kennen. En zo is het allemaal een beetje groter geworden. Ja, nou toevallig sta ik nu bij de honkbalveld hier in Hengelo, bij de Giants. Mijn zoon die heeft training elke zondagmiddag. Dus vanuit hier zend ik dit programma uit vandaag. Dus het is inderdaad een aparte wereld binnen het Koninkrijk. Laat me het zo zeggen. Je zegt 78. Even wat privé, Ton. Heb je je vrouw daar leren kennen? Ja. Een van de eerste dames die ik tegenkwam. Mooi om te horen. Dus je bent getrouwd met een beauty persoon. Ik ging er als vrijgezel naartoe en ik ben getrouwd vertrokken. Oké. Dus je bent getrouwd met een beauty persoon? Ja. Dus dan moest je gedwongen het taal leren?
Nou, maar dat wilde ik vanzelf al, omdat ik natuurlijk mijn Arubaanse en Curaçaose vrienden had. Ik spreek zelf ook een beetje Spaans. Dat kwam altijd van heel erg goed uit als de Cubanen en zo kwamen. Maar ik was al ik ben geïnteresseerd in taal in het algemeen. En ik heb gezegd, als ik naar een land ga, wil ik die taal leren. Dus als ik naar Saoedi-Arabië was geweest, dan had ik Arabisch of Berbers of wat dan ook daar moeten leren. Ik heb 5 maanden les gevolgd door Shell, 2 avonden in de week. Oké, mooi. Okay. Laten we even over Shell hebben, Ton. Jouw werkzaamheden bij Shell, wat waren die? Nou, ik ben begonnen als boekhouder. Toen ik in militaire dienst moest in 1968, ben ik me voor gaan bereiden op overgang naar IT. En ik ben vanaf 1970, begin 1970, tot mijn pensionering 2004, ben ik 34 jaar in de IT-wereld geweest. En de laatste belangrijke jobs waren supply en trading. En dan de IT-man, dus tussen de IT-afdeling en de gebruikers in. Dus ik weet nogal wat van IT, maar ik weet ook het een en ander van de oliebusiness. Ja. En wat zou je ons kunnen vertellen over de oliebusiness in de jaren 70, 80, 90 van de Shell op Curaçao? Nou, ik kan alleen maar praten over 78 tot 82. Ik heb wel verhalen gehoord van daarvoor, dat het heel erg goed was. Ik ben altijd goed behandeld door Shell in Nederland en andere Europese landen en door Shell Curaçao. Dus over Shell zal je mij geen lelijke woorden horen zeggen. Ik heb mijn hele leven eraan te danken. Zelfs mijn schoonvader heeft bij Shell Curaçao gewerkt. Oké. Maar we zitten nu met even over dat hele raffinaderijwereld. We zitten nu in een kloof met daarmee. Ik denk 2 jaar al staat de raffinaderij dicht. 31 of 30 december 2019 was er een vergadering in het parlement van Curaçao, waarbij meneer Ver, degene die over de veiligheid van het hele land gaat, die zei van dat is een oude roestbak. Denk je dat het zo is? Dat is het ook. En om dat ding, zo noemen ze dat ding, om de raffinaderij opnieuw op te starten. Dat zou misschien technisch nog gaan na zoveel stilstand, ik weet het niet, maar voldoen aan de milieuregels, dat wordt een groot probleem. Want ik heb een huis in Curaçao en ik heb ook last van groene aanslag en roet en weet ik het allemaal niet. Dus het is allemaal niet geweldig om dat te doen als je wil kijken naar de milieumaatregelen. En daar hangt nog wat boven het hoofd van de raffinaderij. De rechter heeft ook al 4 of 5 keer uitstel gedaan. Maar hij moet een keer uitspraak doen dat de regering RDK moet checken of ze wel voldoen aan de internationale normen. Nou, daar voldoen ze niet aan, dat weet ik nu wel. Ja, maar dan weet je wel wat het straks wordt. Hè? Want over dat groene stof die over die huizen heen hangt, of op die huizen heen hangen in dat gebied van Curaçao. Op een gegeven moment werd gezegd van ja, maar dat is niet van de raffinaderij, het is van de BO. En de BO zegt nee, het is niet van ons, het is van de raffinaderij. Dus uiteindelijk is niemand verantwoordelijk ervoor. Nou, dat klopt. Ik ben wel eens bij een rondleiding geweest met een oudere vereniging op Curaçao. En daar heb ik die vragen ook gesteld. En dan krijg je dat pingpongen. Niet ik, maar hij. En niet hij, maar ik. Maar uiteindelijk komt het erop neer dat het van het terrein van de Isla vandaan komt. En of het nou de BO is, of Aqualectra, of Shell, of Isla, of RDK, dat maakt niet uit. Het eiland wordt vervuild door de raffinaderij en alles wat er omheen hoort. Ja. Wat moeten we daarvoor gaan doen, denk je? Wat om investeren en dat geld is er niet. En als je investeerder bent, als ik investeerder ben, dan wil ik return op on investment hebben. Dat is heel simpel. Ik stop er 2 miljard in en ik wil 6% per jaar hebben. Nou, ga maar rekenen. En het runnen van een raffinaderij is
dat kunnen ze wel op Curaçao, denk ik. Het echte runnen, maar de in- en verkoop en alles termijncontracten van aardolieproducten, de LP-runs die je moet draaien om vanuit de aardolie de juiste eindproducten te krijgen. De markt, vooral aan- en verkoop. Nu praat je over Curoil, dat kleine beetje, maar als de raffinaderij op capaciteit werkt, dan moeten ze heel veel exporteren. En dat betekent dat je heel veel olie moet binnenkrijgen en heel veel olieproducten moet gaan verschepen. Maar het working capital, het geld wat je nodig hebt om te kunnen draaien, dat is er niet. En of die CORC, of die het heeft, ik heb mijn twijfels daarover. En of die bereid zijn zoveel miljard, niet miljoenen, maar miljard in te steken, daar heb ik ook mijn twijfels over. Ja. Mensen, ik probeer heel even wat aanpassing te doen, dat het toch iets meer vriendelijk krijgt. Heb ik van mijn collega even een seintje gehad dat ik op een ander systeem was. Maar ja, dit is iets vriendelijker. Oké, dus dat is ik ben dan benieuwd of het gaat lukken, want de toekomstige overheid die zegt dat ze wel samen met Kork dat zou kunnen opstarten. Ja, nou, ik denk het persoonlijk niet. En dat zag ik al jaren. Dus ja, als zij denken dat ze het kunnen, dan ja, wie ben ik om ze tegen te houden? Maar ik heb grote twijfels daarover. Ja, maar kan je wel meeleven dan met het feit dat mensen zeggen, ja, maar Ton, jij bent een Nederlander, dus waarschijnlijk zeg je dit omdat je ook bij het groep hoort die tegen de raffinaderij is en het hele groep die dat weg wil vandaar om wat anders te gaan doen. Nee hoor, de raffinaderij mag van mij blijven. Daar heb ik de problemen niet mee. Ik heb problemen met de uitstoot. Daar heb ik persoonlijk problemen mee. En of er nou wel of niet 18 doden per jaar vallen door de raffinaderij, dat is niet te bewijzen. Maar ga maar eens naar Vichy toe. Nou, dan weet je wel wat er daar allemaal in de lucht hangt en weet ik het allemaal niet. Dus ik heb mijn twijfels of ze kunnen voldoen aan de minimale internationale normen. Daarvoor. Ja. Dan wil ik dat stukje raffinaderij aankoppelen met het sport. Want jij bent een sportman, dus ook een wereldje waar je heel veel, zeker het stukje honkbal van kent. Ja. Maar de raffinaderij, die was zo belangrijk voor het sport op Curaçao. En dan zou ik je zeggen, toen ik bij de radio begon in de jaren 90, als je een Little League wedstrijd wil uitzenden, en zeker als je iets verder wil gaan naar de internationale competities, was het zo makkelijk. Je belt meneer Gijs Bertha van de raffinaderij. Je belt meneer Adoptie van toen de tijd Landsloterij, Abraham Adoptie. In principe ben je klaar. Heb je sponsor voor de radioprogramma. En dan ga je mee op reis met het honkbalteam. Dus het raffinaderij die was zo makkelijk in het sponsoren van sport. Sinds dat het weg is gevallen, lopen wij behoorlijk mis met het sport daar. Ja, dat geloof ik wel. Je weet wat boze tongen ook daarover zeggen, is dat ze dus sympathie kopen, hè, de raffinaderij. Ja. Ik weet niet of het waar is. Gijs Bertha ken ik goed, want ik heb met hem samengewerkt in de tijd dat ik op Shell Curaçao was. En ik weet dat hij een enorm sporthart heeft en zeker een baseballhart. Ik zie hem nog in een rechtszaak van Santa Maria Pirata. Ja, klopt. Nou, dan wil ik dan richting het sport gaan. Hoe zie je het sport op Curaçao binnen het Koninkrijk over het algemeen? Nou, sport, ik ben natuurlijk een heel klein beetje gekleurd. Dat wil zeggen dat ik me voornamelijk heb bezig gehouden met baseball. Dat deed ik in Nederland al. In 1972 ben ik begonnen in de Haarlemse Honkbalweek als teambegeleider van Cuba, omdat ik dat beetje Spaans sprak. En er waren toen heel weinig Nederlanders die Spaans spraken. En ik heb altijd in de organisatie daarvan gezeten. En toen ik in 1978 kwam, had ik een brief van de Nederlandse Bond.
En toen ben ik bij Aco Henriquez geweest, toen de tijd de voorzitter van de Curaçaose Bond. En toen ben ik daar heb ik een vrijkaartje gekregen voor alle wedstrijden. Ik heb met Clovis Lodewijk ook over softbal gesproken. En zo ben ik die wereld ingerold. En in de vrije avonduren die er waren, ging ik naar het RIF-stadion. En ik geloof dat er 4 keer per week een wedstrijd was. En zo ben ik in die wereld terechtgekomen. En ik ben dan ook in de wereld van de radio en ik heb geschreven voor de Beurs en Nieuwsberichten, voor Florian Heijmans. Ik ben er gewoon ingerold. En op Curaçao is dat allemaal, omdat het zo klein is dat zo makkelijk. Ja, klopt. Maar hoe staan we nu qua honkbal op het eiland? Op zich staan jullie daar goed voor. Je hebt natuurlijk 6 of 7 jongens die in de majors spelen. Je hebt een Hensley Meulens die ontzettende drive heeft om dingen voor elkaar te krijgen met een Ben Thijssen. Het niveau is goed. En zolang er Major League spelers zijn als voorbeeld. Het begon natuurlijk met mensen als Andrew Jones en later Hensley. Als die voorbeelden er zijn, de kwaliteit van de technische staf is ook goed op Curaçao. En dus ze staan er goed voor. En Curaçao's lichaam is in principe atletisch. En ze zien de dingen op televisie. En ze zien ook dat er flink wat geld verdiend wordt. Dus er is een enorme drive voor de jongens, baseballjongens, om professioneel te tekenen. Maar ik ben natuurlijk scout geweest. 1 op de 1000 haalt het maar. Hè? Laten we eerlijk zijn. Ja, dat is het zo. Maar wat zouden we kunnen verbeteren in onze honkbalwereld op Curaçao? Het gaat altijd om organisatie. En vooral wat ik op Curaçao een probleem vind, is dat er zoveel verschillende organisaties zijn die niet samenwerken, maar bijna zou ik zeggen tegenwerken. Je hebt Little League, je hebt RBI, je hebt Fabeco, je hebt allerlei soorten organisaties en mensen die roepen, die speler is van mij. En waarom is er op dat kleine eiland, 100 keer zo klein als Nederland, is er niet een mogelijkheid tot samenwerken en niet elkaar tegenwerken, want dat is politiek natuurlijk ook, daar kom je straks wel op, dat weet ik wel. Maar ook daar moet samengewerkt worden. Hè. Je moet kunnen doorstromen van de Little League met al zijn divisies naar Senior League, naar A, naar AA, noem maar op. En het samenwerken tussen baseball en softball, dat was toen in mijn tijd een enorm probleem. Want softball die kon naar het buitenland als selectie en de honkballers niet. En er werd een softballer verboden om een honkbal te spelen en andersom. Werk samen. Ik denk dat dat het allerbeste is. De coaches, ja, ze zouden die didactische aanpak soms wel eens nog kunnen verbeteren. Maar in het algemeen zijn ze technisch heel goed geschoold. Oké, dat is fijn om te horen van iemand die het hele honkbalwereld kent, maar toch buiten staat vanuit onze eilanden, laten we het zo zeggen. Je bent ook scout geweest in verschillende teams, Tom. Ja, ik ben in 1993 begonnen voor de Montreal Expos. Die bestaan niet meer, hè. Dat zijn de Washington Nationals geworden. Ik ben daarna na 10 jaar overgegaan naar de Florida Marlins toen de tijd. Die heet nu weer Miami Marlins. Ik heb in 2003 een World Series ring gekregen op naam. Daar ben ik heel trots op. Ik heb daarna nog 2 jaar gewerkt voor de San Francisco Giants. Via Liepel El Hage, ook niet onbekend. En de laatste 7 of 8 jaar voor de Baltimore Orioles. En dat is in 2019 is dat gestopt in verband met allerlei reorganisaties die er daar plaatsvonden. Ja. Dus 25 jaar heb ik het volgehouden. Ja. Heb je ook Judy Corso gescout? Nou ja, je scout er genoeg. Hè? Maar om te zeggen eentje vanuit Curaçao die het gehaald heeft. Nee, we waren wel met Ozzie Albies heel ver als Baltimore Orioles zijnde. Maar toen kwam Atlanta eroverheen met een fix groter aanbod.
En toen heeft de familie gekozen om met Atlanta in zee te gaan. Maar we waren heel ver met hem. Maar Rafaela hebben we getekend vanuit Curaçao. Maar die hebben het nooit verder gehaald dan Dubbela. En die speelt volgens mij nu in Italië, als ik me niet vergis. Oké. Maar dus majors heb ik... Ja. Ik bedoel, ik ken de spelers wel. Maar met Ozzy waren we het dichtstbijzijnde. Ik weet wel dat de Orioles hebben Jonathan Schoop getekend. Dat is collega Ernst Meijer geweest. Ja. Maar en hier in Nederland, hoe zit het met het honkbal? Ik zag een bericht gisteren of eergisteren van het bond, natuurlijk met het hele COVID-regelen. Ik moet nu helaas het programma in de auto doen, anders had ik hem in de kantine mogen doen, want dat hele COVID-regelen gedoe. En zo lopen we een jaartje. Ik zag, hoe heet het jong ook alweer, Roelie, die vlog, een paar video's van hem gezien waar hij zegt van, honkbal die zit in gevaar. Hoe zit het hier in Nederland? Nou ja, hoe het met COVID zit en de bond, dat durf ik niet te zeggen. Ik lees die dingen wel op de site van de bond. Maar het is natuurlijk verschrikking, COVID. En je mag alleen maar spelen als je getest bent. En dan moet je 3 wedstrijden per week spelen. En dan moet je 3 keer getest worden. Dat is een hoop extra geld voor de verenigingen. En honkbal loopt al niet geweldig hier in Nederland. Hè. Aantallen leden van de bond loopt terug. Als je even naar het Nederlands team kijkt, dat hangt heel erg op wat de Nederlanders dan noemen buitenlandse inbreng. Dus heel veel Curaçaose jongens, jongens van Aruba, van Sint Maarten, noem maar op. Ja. Maar ik heb geen goed gevoel bij de toekomst van het honkbal in Nederland. En wat moet er dan gebeuren? Ja, als ik dat wist, dan denk ik dat ik in de bond kan gaan zitten. Ik durf het niet te zeggen. Er is natuurlijk, er zijn voor degenen die honkballen, zijn er heel veel verleidingen. Hè, behalve het honkbal. En honkbal is ik ben teammanager geweest van de Amsterdam Pirates. Een honkbalwedstrijd duurt al 2 tot 3 uur, afhankelijk van de klasse. Maar je bent de hele dag kwijt voor een wedstrijd. Als je dus op zaterdag speelt, zeg om 2 uur, dan moet je al om 10 uur weg, om naar Hengelo, zal ik maar noemen, even te rijden. Wedstrijdvoorbereiding is 1 uur tot 1,5 uur en dan moet je weer terugrijden. Dit is gewoon een dagtaak. Toen ik bij Pirates zat, en later ook bij Almere, dan ben je dus 3 volle dagen per week ben je kwijt aan honkbal. En dat is niet makkelijk om op te brengen. Hè. Nee. Zodra de kinderen groter worden en misschien zelf kunnen gaan, dan gaat het wel. Maar je moet met elkaar meerijden, je moet dingen afstemmen. Die jongens moeten nog trainen ook. Hè. Dus je trainen vaak 2 keer in de week. En als je dan op niveau speelt, dan zit je ook nog bij het Nederlands team. Ben je 7 dagen in de week bezig met honkbal. En wat staat er tegenover? Dat is altijd ervan. Je moet dus heel veel moeite doen om te honkballen in Nederland. Ja. En die interesse voor dat honkbal, dat taant weg. Alleen een aantal mensen die al wat langer meelopen, die houden dat nog vol. Maar er zijn steeds minder mensen die dat vol kunnen houden. En het is geen makkelijke sport. Het lijkt makkelijk. Je gooit een bal en je slaat een bal. En dat is alles. Ja, dan moet je kastie gaan spelen of slagbal of wat dan ook. Maar het is niet makkelijk. Dus je hebt al techniek, tactiek. Je wordt ook niet zomaar een werper. Hè? Dan moet je ook een heleboel moeite voor doen. Ja. Je wordt ook niet zomaar een catcher. Je hebt echt heel veel skills heb je nodig om dat te doen. En ik denk dat er dus wel andere dingen voor de jongens op het programma staan. Interessanter ook zijn tegenwoordig. Bijvoorbeeld bezig zijn op een mobiel. Ja, daar wonen ze in. Hè. Ze wonen zelfs mij wordt af en toe door mijn vrouw verweten dat ik te veel op mijn mobiel zit. Nou, dan weet je wel genoeg. Dan kijk ik even hiernaast. Ja. Ja, die kan ik niet zien, maar ik denk dat ik weet wie er zit. Nee, oké. En Ton, weet je wat wil ik even zeggen, wat ik echt mist. Weet je nog, we hadden Koninkrijkse Spelen. Ja. Dat is misschien zo
2 of 3 of 4 keer gebeurd. Ik had nog toen de tijd die een keertje kunnen interviewen. Toen hij nog een klein jongetje was bij de Koninkrijkse Spelen. Waar de koningin toen de tijd erbij was. Was dat in Den Haag? Dat was in Den Haag, denk ik, ja. Ja, daar speelde hij. Bogaert speelde ook in datzelfde team. Ja, Schoop. Bij Storks was dat. Want daar heb ik koningin Beatrix toen nog van heel dichtbij gezien. Dus die heb ik meegemaakt. Ik ook. Ik was de fotograaf voor de wereldjournalisten.nl. Mocht ik een paar foto's en artikels schrijven. Maar dat miste ik echt veel binnen het Koninkrijk. Daar kon je nog met elkaar oefenen, trainen en samen zijn. Ja. Nou ja, ik heb dat de eerste keer meegemaakt in 1978. Toen was het op Curaçao, de Koninkrijksspelen. En omdat ik natuurlijk iedereen van het Nederlands team kende. En ook de coaches en noem alles maar op. Zelfs daar heb ik contact gelegd met Warnie Werleman van Aruba. Die toen in Nederland is gaan spelen, later. En ik heb met, hoe heet die? Tontje Keller. En Richie Daal. Dat zijn mensen die heb ik vanuit Curaçao. Dat heeft niks met de Koninkrijksspelen te maken, maar de contacten liggen er wel. Naar Nederland gekregen. Ja. Nou, hopelijk wordt dat weer een keertje gestart. Want wij bespreken, dan gaan we richting politiek zoveel over de financiën voor de eilanden en binnen het Koninkrijk. Maar helaas het ontspanning en het hele sport willen stimuleren, doen we helemaal niks mee binnen het Koninkrijk samen. Nee, het enige wat ik nog heb meegemaakt, niet zo lang, een paar jaar geleden, was, ik weet niet hoe die speelt, van dat alleen jij bepaalt, daar is nog wel wat, maar dat is voor een hele specifieke groep mensen. Klopt. Ja, het is een hele andere doelgroep. Dat komt vanuit het criminele fonds, wordt dat gesubsidieerd op Curaçao. Dus daar heb ik ook aan mee mogen werken. Want als iemand je kent, dan word je gebeld. Dan belt Kenneth Gijsberta, die belt me op en die zegt, joh, je bent op het eiland, kun je dit doen? Nou ja, dan doe ik dat. Ik bedoel, voor de band tussen Nederland en Curaçao, praten we nu over, wil ik van alles doen. Want wat in mijn vermogen ligt. Ik kan niet alles, maar ik kan wel meedenken en meepraten over bepaalde dingen. Nou, we hebben nog 2 minuten. Want het is een half uur programma vandaag op zondag. Dan wil ik de 2 minuten even benutten naar richting politiek. Hoe zie jij formatie Curaçao? Hoe zie je formatie Nederland? Nou, de formatie Curaçao, dat wordt gewoon MFK, PNP. Alleen ik denk dat meneer Cooper niet zo heel veel moet praten en schrijven. Dat is denk ik het belangrijkste. En in Nederland denk ik dat er een Rutte 4 gaat komen. Maar Rutte zal wel het een en ander moeten inleveren aan wat hij gewend was. Dat is kort gezegd eventjes het hele verhaal. Maar wat zal positief zijn voor de burgers, denk je, vanuit een PNP MFK, dus met visas en dan hier Rutte 4? Niks, dat gaat alleen maar achteruit. Dat gaat alleen maar achter. Ik zie daar niks goeds in. Sorry dat ik het moet zeggen, maar je vraagt naar mijn mening en dan krijg je hem ook. Ja. Je zit met een schuld van weet ik hoeveel. Je wilt niet praten over een coho iets wat er is gecreëerd. Nou, dan moet er iets anders komen. Ik denk niet dat het er is. Dus dan kom je toch uiteindelijk terug op coho en dan moet je gaan inleveren. Het is heel simpel. Ik moet alleen zeggen, ik denk dat nog steeds de verkeerde mensen inleveren. Maar er moet wel ingeleverd worden, want de levensstandaard, en dat heb ik vanaf 1978 gezegd, op Curaçao, en mensen moeten me dat niet kwalijk nemen, dat is mijn observatie, die is gewoon veel te hoog. Er wordt veel te veel geld verdiend. Je moet het land zien naar waar het is en wat het kan. En als de mensen niet samenwerken om vooruit te gaan, komt er echt niks van terecht. En ik zie alleen maar dat mensen elkaar tegenwerken. Ja. En zie je dat ook hier in Nederland, dat het levensstandaard anders moet gaan en dat het hier de burger ook achteruit gaat? Nou, minder. Ook wel iets, denk ik. Want de COVID heeft natuurlijk een aardig gat geslagen in een begroting. En
ooit zal dat geld moeten worden terugbetaald. Gelukkig is de rente hier negatief, nog wel. Maar er zal ook wel ingeleverd moeten worden. Wat dat betreft ben ik heel blij dat ik een gepensioneerd iemand ben. En dat ik een Shell-pensioen heb. En dat ziet er gewoon erg goed uit. Maar als je nu geen werk hebt of werk bent kwijtgeraakt en je moet dan op een bepaald moment weer werk gaan krijgen, ja, dan wordt het ook lastig. Dat is hier, en dat is op Curaçao net zo. Wat dat betreft zijn de problemen niet anders. Ik denk dat ze op Curaçao alleen veel groter zijn en dat mensen dat niet willen zien. Ja. Nou Ton, we zijn over ons half uurtje heen. Ik bedank je zeer dat je als gast bij ons kon zijn. En ik zal je zeggen dat ik je nog een paar keer ga benaderen voor bepaalde thema's. Zeker het stukje politiek moeten wij verder op ingaan, denk ik, met jou. Want we lezen jouw mening elke dag op Facebook. Blijf dat doen graag. Want dan hoor je het ook van iemand anders, weet je. Iemand die toch niet op het eiland woont. Dus we waarderen het zeer. Ja, kijk, moet je luisteren. Het is... Sommige mensen zeggen tegen mij dat ik meer hou van Curaçao dan in Curaçao. Ja. En dat is, denk ik, waar het om gaat. Mensen moeten samen proberen naar voren te gaan. En ik zie alleen maar tegenwerking. Dat is eigenlijk, daar komen we wel een andere uitzending op terug, denk ik. Zeker weten, Ton. Hartstikke bedankt. Fijne dag verder. Graag gedaan. Doei. Oké, doei.